Dag, goedemorgen. Onder loerd applaus komt de koning van de Molen om kwartier voor 12 aan in Jesterwoude voor een bezieter van Goed en Oeren. Begint mij het eten van een pannenkoek. Echt een Friese pannenkoek, heel goed. En wat is het verschil met een Hollandse pannenkoek? Nou, dat is niet veel hoor. En sap bezocht Willem-Alexander in rap tempo meer activiteiten die de ouderen en de BMI wat doggen, zoals blomskikken. Zijn dit allemaal bloemen die we hier zelf hebben laten groeien in de tuin? Of niet? En ga je met heel veel succes komen dan hier naartoe om ook bloemstikken te doen? En weer terug, want er wacht het een wieren erebogen van BN van Basiskwallen tussen de bogen. Dank jullie wel, heel erg mooi. Allemaal zelf versierd? Ja. Helemaal. Goed, echt fantastisch. Hier rondheen. Dank jullie wel. In Squallen maaien we net filmpje, maar dat zullen zij uitzoeken hebben. Leerlingen die het lezen maaien bewenderverstelling hebben. Nog even afscheid nemen van de burgemeester en dan precies zoals gepland, kwartier voor 1 weer op wij naar huis.